Heb je wel eens een keer in Borne geweest? Borne staat al in 1206 als eerste in de beuken als Burgunde. En dat klinkt een beetje als Bourgondië, en dat klopt, want het heeft dezelfde oorsprong ook. Namelijk een veilige stad, een borg, waar je burgen ziet, op een hoger liggende plaatsen. Dus eigenlijk een vluchtheuvel. En veel groter is Borne ook niet. Maar hoe kom je nu van Burgunde naar Borne? Hoe vaker je iets zingt, hoe makkelijker je met omgaat qua uitspraken. Het is gewoon gemakkelijk, als iedereen al weet hoe het touw gaat, dat je er een beetje gauw overheen kunt moppelen. Dus Burgunde, we Burgunde, we Borne, dat is eigenlijk Borne. Laten we de A van de R iets direct, Borne. En toen kreeg je nog weer E-appelkoop. Dat wil zeggen dat de laatste E eraf valt. Dat doet Oost-Twente wa en West-Twente niet. En daarom is het in Riesen ook Borne en in Borne zelf Borne.